Iedere 3 seconden sterft een kind een zinloze dood, als gevolg van extreme armoede. Iemands dochter, iemands zoon. En het ergste is, al die doden kunnen vermeden worden. Een hele goede middag allemaal en welkom bij Studio TVL. Het is maandag, dat wil zeggen dat we beginnen met het millenniummoment. In 2000 hebben alle landen ter wereld 8 doelstellingen vooropgezet die moesten behaald worden tegen 2015. Maar zoals jullie kunnen zien, tikt de klok verder en weten we niet of we die doelstellingen wel zullen halen. Dit zijn de doelstellingen. In 2015 moeten honger en armoede in de wereld gehalveerd zijn. In 2015 gaan alle kinderen naar school. In 2015 hebben alle mannen en vrouwen dezelfde rechten. In 2015 is de kindersterfte fors gedaald. In 2015 is de gezondheid van moeders flink verbeterd. In 2015 is de verspreiding van HIV, AIDS, malaria en andere ziektes gestopt. In 2015 leven meer mensen in een duurzaam milieu. In 2015 werken rijke landen en ontwikkelingslanden meer samen. Dit zijn dus de 8 millenniumdoelstellingen die we proberen te bereiken tegen 2015. Elke maandag nemen we jullie mee naar een ander land om te kijken hoe de situatie daar is. En vandaag trekken we naar Zuid-Afrika. Mijn naam is Mijnie Melan, ik is geboren in Johannesburg in Zuid-Afrika. Heb jij geweten dat Zuid-Afrika 40 keer groter is als die piepklein landje van België? Heb je ook geweten dat er borden is in Zuid-Afrika om dieren veilig over het weg te laten? Niet dieren zoals in België, maar dieren zoals in Zuid-Afrika, bijvoorbeeld schildpadden, bobbejaanen en penguins. Heb jullie geweten, in Zuid-Afrika is 1 op 3 vrouwen tussen de leeftijd van 25 en 30 jaar besmet met de HIV-virus. Heb jullie ook geweten dat 40% meer baby's in Zuid-Afrika als in België zal sterven voor hun eerste verjaardag. En gelukkig zijn er dan Limburgers die het hart op de juiste plaats hebben, een hart voor het zuiden hebben en hun goede beentje voorzetten. Zo ook Valère Knapen van het Kiewit-fonds, een VZW die geld inzamelt voor het Home Talje, een opvangtehuis voor fysiek en mentaal gehandicapte kinderen. Goedemiddag, Valère. Dag, Cynthia. Hoe ben jij in Zuid-Afrika terechtgekomen? Het is eigenlijk begonnen dat er studenten van de Belgian Campus, dus een IT-campus in Zuid-Afrika, die studenten die hun jaren afsluiten, verlengen met een jaar IT-kennis in een Belgisch bedrijf. Binnen Concentra, waar ik werkzaam ben, hebben wij zo al verschillende studenten gehad. En werd ik dan eens uitgenodigd om een vakantie door te brengen in Zuid-Afrika, om de campus te bezoeken en dan verder daar een vakantie aan te koppelen. En ben ik in contact gekomen met Joan Griesel, een dame, een Zuid-Afrikaanse dame, ondertussen 70 jaar, die met enorm veel enthousiasme projecten rond kinderen deed. Ik ben dan teruggekomen en eigenlijk is het dan blijven hangen, om het zo maar te zeggen. En zijn wij op Kiewit met een aantal mensen begonnen om projecten van haar te steunen. Het noemt het Kiewit-fonds. Ja. En wij proberen een beetje gelden in te zamelen op allerhande creatieve manieren. Je weet dat Pukkelpop op Kiewit plaatsvindt. En wij werken daar met heel veel verenigingen aan mee. En we vragen hen bijvoorbeeld om enkele procenten van hun inkomsten af te staan aan het Kiewit-fonds. Ja. En zo sprokkelen wij toch redelijk wat geld bijeen. En wat doen jullie dan met dat geld? Home Talje is het eerste project waaraan wij gesteund hebben indertijd. En het is een opvangtehuis voor mentaal gehandicapte kinderen. Die kinderen krijgen heel weinig aandacht in Zuid-Afrika. Ja. En het is echt wel nodig dat die opgevangen worden. En jullie hebben dat huis gekocht? Wij hebben dat huis niet gekocht, wij steunen dat financieel. Het wordt dus gerund door mensen ter plaatse. En wij helpen onder andere bij de inrichting. Ja, het ziet er fris uit, veel kleuren, iets wat we eigenlijk niet gewoon zijn. Zo, hè? Dikwijls is het zo maar wat verloederd. Ja. Daar zorgen jullie dus voor? Wij verzorgen vooral materialen, om een voorbeeld te geven. Om de kinderen een proper te houden, zijn er per jaar voor €15.000 gelden nodig om pampers te kopen. Ja. Heel simpel, maar heel belangrijk voor het welzijn van de kinderen. Dus wij helpen ook mee aan materialen voor de inrichting. Dat het zo mooi is voornamelijk te danken aan studenten van het KLM die kinderstage doen en die dan praktische werkjes
doen. Ja, en want er is een uitwisseling fleurig ook, maken. Er is een tussen... uitwisseling, ja. Ja. Het KLM stuurt heel veel studenten naar Ginder. En vaak zie je ook dat dat heel goede ambassadeurs zijn. Als zij terug hier komen, dat ze dan na hun studies misschien nog een half jaar teruggaan naar Ginder om belangeloos in het opvangtehuis En zo kunnen zij ook de lokale bevolking waarschijnlijk veel Zo kunnen bijleren. zij de lokale bevolking heel veel bijleren. Ook de leerkrachten bijvoorbeeld, die dan continu terug nieuwe inspiratie krijgen van jonge studenten uit België. En dat is echt wel mooi. Ja. Hoe past dit alles in die millenniumdoelstellingen? Het is zo eigenlijk dat wij natuurlijk niet met de gedachte begonnen zijn van we gaan nu eens iets doen om de millenniumdoelstellingen te bereiken. Nee. Maar als je inderdaad ziet, passen heel veel dingen daarin. Wij zijn vanuit het Kiewit-fonds voornamelijk gefocust op kinderen in de derde wereld. Dus we proberen er alles aan te doen om hen het leven aangenaam te maken en ervoor te zorgen dat zij kans op onderwijs krijgen en al zo een betere positie in de maatschappij kunnen krijgen. Ja. En daardoor ook een maatschappij eigenlijk op een hoger niveau proberen te tillen. Ja. Ga je er regelmatig zelf naartoe? Wat heeft jou aangegrepen in al die tijd? Zelf ga ik er niet zo vaak naartoe. Zeer recent in oktober is nog iemand anders van het Kiewit-fonds daar geweest om onder andere een cheque te overhandigen. Via de Belgian Campus volgen wij de projecten op. En het is Joan Griesel, de dame die ik Ginder ken, waar we heel veel contact mee hebben en waar we in volle vertrouwen kunnen mee samenwerken en feedback krijgen over de bestede middelen in Ginder. Wat heb jij onthouden uit de jaren dat jij ervoor werkt, dat jij je ervoor inzet? Het is zo beklijvend dat je dat laat je niet meer los. Het is zo... en er is heel veel te doen. Er is echt wel enorm veel werk in er. En we proberen een aantal mensen daar enthousiast aan te werken. En hoe zit het? Een druppeltje misschien op een hete plaat. Maar dat helpt. Hè? Elk druppeltje helpt natuurlijk. Wat willen jullie in de toekomst nog bereiken? Gaan jullie dit doortrekken, verder zetten? Ik denk Zuid-Afrika blijft ons homegebied, ons thuisgebied als het ware. Maar met het Kiewit-fonds willen we ook naar andere landen trekken. Kiewitenaren die projecten hebben rond kinderen in andere ontwikkelingslanden, proberen wij ook te steunen om zo ontwikkelingssamenwerking binnen de Kiewitse gemeenschap ook te promoten als het ware en mensen te sensibiliseren dat er eigenlijk overal in de wereld heel veel nood is. Natuurlijk. Spreek je ondertussen al een beetje Zuid-Afrikaans? Niet echt, nee. Het is... toch nog heel moeilijk om... Alhoewel, het lijkt ons toch een beetje op onze taal. Ja. Dat bewijst ook onze muzikale gast vandaag. Een bekende Nederlander die zijn hart verloren heeft aan Zuid-Afrika. Hij is zelfs getrouwd met een Zuid-Afrikaanse. Luister even mee naar Stef Bos. Mijn vrouw is huis toe. Zij zingen die hemel. Zij het gezegd, zij wacht daar in die wolken op mij. Mijn vrouw is huis toe, zij is los van die leven. En al wat ik hier nog heb, is tijd. En ik werk op die land, en ik oogst wat ik zaai. En ik ga terug naar die dorp, wanneer die zon ondergaat. En ik zit op die stoep voor mijn huis tot laat in die hand. En ik kijk naar die sterren wat val, voor ik ga slapen. Want mijn vrouw is huis toe. Zij zingen die hemel. Zij het gezegd, zij wacht daar in die wolken op mij. Mijn vrouw is huis toe, zij is los van die leven. En al wat ik hier nog heb, is tijd. Stef Bos met Zij is huis toe. En zo zitten we helemaal in de Zuid-Afrikaanse sfeer. Wist je trouwens dat in de buurt van Cederberg de rooibosplant groeit, waar je heerlijke en eerlijke thee mee kan maken? Dit is rooibosthee, afkomstig van een plant die maar op één plek in de hele wereld groeit. En dat is Zuid-Afrika.
Wij kopen deze thee in van gekleurde theeboeren die hun leven terug in eigen handen nemen. Want tijdens de apartheidsjaren werden kleurlingen massaal te werk gesteld op blanke theeboerderijen. Maar dankzij jouw aankoop van rooibos thee bied je gekleurde theeboeren een mooie toekomst. En bovendien is rooibos heel erg goed voor de gezondheid. Ja, en ik denk dat ik mijn gasten ook wel kan verwennen met een heerlijk kopje rooibos-thee. Is het lekker? Ik heb je al zien proeven. Is het lekker? Heerlijk, ja. Elmarie, drink er gerust ook van, want dat is van jouw geboorteland. Dat klopt, ja. Ja, jij bent van Zuid-Afrika? Ik ben van Zuid-Afrika. 4 Zuid-Afrikaanse Limburger. Ja? Hoe ben je eigenlijk hier terechtgekomen? De liefde. Ja, verliefd aan gebleven. Verliefd op het land. Verliefd op de vader van mijn 2 prachtige kinderen. Ja. En nu bouwen we ons leven hier uit. Ja. Ga je nog eens regelmatig terug? Regelmatig is veel gezegd, maar ik ben juist terug geweest. Het was super fijn om mijn familie weer terug te zien voor de eerste keer in 6 jaar. Dus het was heel fijn. Ja. Super fijn. Je hebt ook een VZW waarmee je je wil inzetten, ook voor de problemen daar. Hè? Ja, ik samen met mijn collega's, een Indische en nog een Zuid-Afrikaanse vriendin, collega van mij, in Zuid-Limburg hebben wij kleinschalige VZW. Waar wij vooral via kookworkshops en knutselworkshops kinderen en volwassenen proberen te sensibiliseren en activeren rond Zuid-Afrika. Ja. En eerlijke voedsel. We werken veel met Fairtrade. Ja. Op welke manier gebeurt dat dan? We zien hier foto's, echt kleine kinderen eigenlijk, die aan het werken gaan met producten van klopt. kinderen. We worden dan gecontacteerd door een bibliotheek of een school. Of de zomerverlof door buitenschoolse opvang. Die ons vragen om in een paar uren de kinderen op een speelse manier eens te laten weten hoe het ergens anders eraan toe gaat met de kinderen. En wat vertellen jullie dan? Want jullie hebben het hier bijgewoond. Jullie geven hun deze chocolade en dan, wat vertellen jullie dan? Vooral over de Oxfam chocolade. Is het de kinderslavernij. Er is weinig bekend erover hoeveel kinderarbeid er eigenlijk in de chocoladeproductie is. Nu, dan hebben we het niet over de productie van dit hier in België, maar over de oogsten en klaarmaken van de cacaobonen en bijvoorbeeld de Dominicaanse Republiek of andere plaatsen in West-Afrika. We kunnen dus echt nog geen keuze hebben, anders was om mijn ouders te helpen op de plantages. Dus dat vertel ik dan samen met mijn collega's in een verhaaltje over een kindje die in zo'n plantage werken. En dan brengen wij de kinderrechten er ook bij. Wat vinden zij daarvan? Moeten zij ook werken thuis? Ja, dat is ook werken. En wat is werken? Betaald werken of niet? Zo op een speelse manier proberen wij hun erbij te betrekken en ook te activeren. Denk er eens over na. Ga eens een keer met mama een Fairtrade product kopen, want dan weet je ook dat de kindjes, de mama's en papa's worden dan goed betaald, zodat de kindjes naar school kunnen gaan. En dat vinden ze doorgaans heel fijn. We maken dan iets kleins, een hapje, iets leuks. Het hoeft niet altijd spectaculair te zijn natuurlijk. Ja. Maar jullie knutselen ook? Ja, wij knutselen ook. Dit zijn bijvoorbeeld producten die in Zuid-Afrika geknutseld is. De kinderen knutselen dingen vaak van afvalproducten in de townships. Bijvoorbeeld deze autootjes worden gemaakt van oude blikken, geblikte voedsel. Dat eten ze vaak. Verse voedsel hebben die mensen dikwijls niet. Zelfs de boeren moeten een geblikte voedsel kopen omdat ze geen land niet meer beschikbaar hebben om hun eigen voedsel te verbouwen. Die kinderen hebben geen winkels om hun speelgoed te maken en te kopen en maken dan dikwijls hele leuke dingen. Ja, ik vind die tas ook wel leuk. Ja, die is ook super. Hè? Dat is gemaakt uit krantenpapier. Dus je kunt je niet voorstellen hoe creatief dat de mensen zijn. Zoveel mensen die eigenlijk op vuilnishopen leven en toch zo creatief weten te zijn met het materiaal die ze daar vinden. Daar hebben we dan ook aandacht voor met de kinderen. Van, kijk eens, je hoeft niet alles in de winkel te kopen. Je kunt ook eens een keer zelf knutselen met recycling. Zo brengen we dan ook weer de aandacht terug van, we moeten niet alles zo weggooien. Het is dat. Je kan er ook nog veel leuke dingen mee doen. Voilà. En jullie steunen dan ook een kinderdagverblijf in de buurt van Kaapstad, hè? Dat klopt. Dat is ook een hele leuk verhaal. Vrienden van mij zijn een paar jaar geleden op bezoek gegaan in Zuid-Afrika. 2 koppels, 6 mensen. En die hebben, voordat ze vertrok, in het Belang van Limburg, lazen zij een artikel over een vrijwilligster, Limburgse vrijwilligster, die een die kinderdagverblijf, die Sterrenweg,
werkte. Ze zijn daar op bezoek geweest tijdens hun vakantie in Zuid-Afrika. Ze waren zodanig onder de indruk van de omstandigheden waarin gehandicapte kinderen daar opgevangen waren. Een beetje like bij u, Valeer. Constante, denk ik, mensen die dat gezien hebben. En de townships aan Port Elizabeth, dus in de streek van Kaapstad. Dat ze teruggekomen zijn en dat ze hebben actie ondernomen. We hebben dan ook gekookt. We hebben een 80.000 rand, Zuid-Afrikaanse rand, bijeengescharreld, zo'n €8.000, waarmee dat zij ook een extra gebouw hebben kunnen bijbouwen. En wij proberen, zover als dat we kunnen, hun te steunen. Er is ook uitwisseling met vrijwilligers. Dus dat is super altijd om zoiets mee te mogen. Jullie hebben dus veel gemeen, hè? Ja, ik denk veel mensen die Zuid-Afrika bezoeken en in dergelijke omstandigheden terechtkomen of zo weeshuizen zien, dat die terugkomen met het idee, daar moeten we iets voor doen. En dus, dat is goed, hè? Dat moeten we natuurlijk doen. Blijf gerust zitten, want we halen er zo meteen nog iemand bij die zijn hart heeft verloren aan Zuid-Afrika. Elk jaar sterven vrouwen tijdens hun zwangerschap, de bevalling of vlak erna. Vaak is er in Mijlen geen dokter te bespeuren. Veilig bevallen blijft een privilege voor de rijken. Het 5e millenniumdoel wil voor alle moeders een gezonde zwangerschap, zonder angst op een slechte afloop. Ja, mijn volgende gast is al zo vaak in Zuid-Afrika geweest dat hij met recht de ambassadeur van Zuid-Afrika zou genoemd kunnen worden. Dag Johnny Put. Hoeveel keer ben je er al geweest ondertussen? Kan je dat bijhouden? September voor de 30ste keer. 30 keer al. En hoe, weet je nog de eerste keer dat je er naartoe ging? Dat weet ik nog heel goed, ja. Dat was in 1996. Ik heb op een zeker ogenblik in België een Zuid-Afrikaan leren kennen. En om een lang verhaal kort te maken, die heeft mij uitgenodigd om daar naartoe te gaan. Die heeft er ook voor gezorgd dat ik Nelson Mandela kon gaan interviewen voor TV Limburg. Ja. En dat was de eerste keer en niet de laatste. Verloren. Ja, en toen ben je ook in contact, of heb je het koor leren kennen met de mooie naam Bloemfontein? Ja, dus ik heb dan aan Mandela ontmoet op een functie, dus waar dat, die filmmaatschappij van die vriend van mij, de 30ste verjaardag vierde. En daar zag ik Nelson Mandela dansen met kinderen. Ja. En toen ik daar naartoe ging, had ik zo'n perceptie van Zuid-Afrika. We hebben de apartheid, we hebben zwarte, we hebben blanke. Dat kan nooit goed gaan. En daar zag ik dan een kinderkoor. En daar zag ik zwarte kindjes, blanke kindjes, kleurlingkindjes. En die maakten geen probleem. Nee. Die zongen, die dansten, die waren met elkaar aan het spelen. En toen dacht ik in mijn eigen, daar moeten we iets voor doen. Ja. En dan hebben we een beschermcomité opgericht. En dan is eigenlijk een ongelooflijk verhaal begonnen eigenlijk. Ja. En op basis van wat worden die kinderen geselecteerd? Zijn dat rijke kinderen, arme kinderen? Nee, dat zijn alleen kinderen die geselecteerd worden op basis van hun stem. Dus elk jaar bieden zich zeker 150 kinderen zich aan. En er worden dan maximum 5 uit geselecteerd. En daar zijn erbij de dochter of de zoon van een dokter. Ja. Maar daar kunnen ook kinderen bij zijn. Er zijn er veel bij. Die komen gewoon uit een township, uit stokarme mensen. Ja. En daar betalen wij voor. Dus wij betalen dat zij dus bij dat koor kunnen blijven, dat zij onderricht krijgen, maar dat ze ook kunnen gaan toeren. En we hebben dan ook al kunnen regelen dat ze ook al in bepaalde televisieprogramma's zijn kunnen gaan optreden. Ja. En het koor is eigenlijk een van de beste kinderkoren ter wereld. Want ze hebben vorig jaar nog in Japan, waren ze uitgenodigd in Osaka. En daar waren de 5 beste kinderkoren ter wereld uitgenodigd. Ja. Ik zie jou knikken, maar ken je het koor? Ja, ik ken het koor. Ik heb er ook veel tv-reportages over gezien. Ja. Super werk en ook geweldig dat de kinderen allemaal kansen krijgen. Vooral muzikaal en cultureel wordt dikwijls achterwege gelaten bij kinderen uit townships of kinderen tout court die in armoede wonen. En daarom is het ook super dat ze zo hun talenten kunnen ontwikkelen. We hebben daar al fantastische stemmetjes ontdekt. Ik moet u zeggen, we hebben ook al projecten gedaan met Helmut Lotti en met Dana Winner, ook met André Rieu nu. Ja. En die gaan natuurlijk niet zomaar de eerste, de beste toelaten in hun shows. We zullen even kijken naar een fragmentje, dan dat zegt veel meer nog altijd natuurlijk. Ja. Dat is het.
Ja, Johnny, dat is een dame die nu... Dat is Kimmy Scott, dat is een meisje die komt uit Kaapstad. Ontdekt gewoon mooie stem en die werkt nu fulltime voor André Rieu. Ja. Dit zijn opnames met Helmut Lotti, dus ook met het kinderkoor. Dat is in 1999. Chika Lama Wene Yamba heet dat nummer. Ik denk dat u kent dat nummer wel? Ja. Afrikaanse tradition. Ja. Is opgenomen in Golden Gate in de Vrijstaat. Ja. Dit zijn natuurlijk allemaal getalenteerde, gezonde kinderen. In jullie geval is dat natuurlijk wel anders. Hè? Jullie zitten met gehandicapten, mentaal, fysiek. Ja, mentaal gehandicapten worden nog niet zo goed verzorgd dan wij hier in België. En vandaar dat we daar ook op gefocust hebben. Ja. Ze krijgen ook relatief weinig steun van de overheid. Dus het is absoluut wel nodig dat daar mensen zijn die zich dat een beetje aantrekken, die de kar trekken, ginder. Maar ook hier een beetje geld proberen binnen te krijgen om een menswaardig bestaan te geven aan die... Voor iedereen. Het is een beetje de American Dream hier, de South African Dream. Het is de American Dream. Het is wel zo dat er zijn dus heel veel kinderen die gewoon geen papa of geen mama hebben. Ik weet nog, toen we met André Rieu, hij heeft de kinderen uitgenodigd om in Maastricht 8 concerten te gaan doen. Daar zijn we gewoon weken mee bezig geweest om de familienamen van die jongetjes te achterhalen. We hadden geen papa. Dus hadden wij ze niet opgevangen, waren ze nooit in Maastricht geraakt. Maar je ziet dus dat het niet alleen... Nee. En dat beschermcomité, waar halen jullie dan het geld uit om dat allemaal te kunnen financieren? Komt allemaal uit Limburg. Allemaal uit Limburg. Ja. Geweldig. Wij hebben toch het hart op de juiste plaatsen. Wat is jullie boodschap, jullie ultieme laatste boodschap nog voor Zuid-Afrika? Valérie, ik ga met jou beginnen. Ik denk dat Zuid-Afrika een land is dat heel veel potentieel heeft, maar dat nog een tijdje zou moeten geholpen worden om echt een vliegende start te kunnen nemen. Ja. Het is een land dat ook heel veel dynamisme uitstraalt, dus ik denk dat het een mooie toekomst heeft. Maar ik denk dat ze nog een beetje moeten geholpen worden om echt zo een vliegende start te krijgen. Voor jou wel, Marie? Zuid-Afrika is de Rainbow Nation, van alle kleuren. Ja. En ik denk altijd aan de woorden van Desmond Tutu. Ik ben alleen wie ik ben, omdat jij er bent. Mooi. Dat is denk ik wat wij als Limburgers, en ik dan als Zuid-Afrikaanse Limburger, overal waar ik dat tegenkom, dat beetje steun dat we nog kunnen geven aan mensen die niet die gelegenheid hebben die wij gehad hebben. Ja, super. Johnny? Zuid-Afrika is een prachtig land, het is ook zo'n beetje de trekker voor Afrika, denk ik. Maar wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. En als we kunnen de kinderen een goede opleiding geven, goede discipline geven, dan denk ik dat Zuid-Afrika echt, dat wordt een topland. Oké, goed. Dank jullie wel allemaal voor jullie komst. En we eindigen natuurlijk met de woorden van een Zuid-Afrikaanse zelf. En weet je wat? Ik vind het absoluut fantastisch van al die organisaties en mensen in België wat hulp wil geven aan Zuid-Afrika, wat die toekomst van Zuid-Afrika wil beter maken, wat daar wil hulp verlenen om die mensen ook een betere toekomst te geven en weer moed te geven om te leven van dag tot dag en voor hun toekomst.